wij zijn bij Zwartkwekerij Waardgrien. Wij zijn een kwekerij en we proberen meestal met verstandelijke beperking proberen wij het werk hier elke keer te doen. Dit is puur voor dagbesteding. Maar we proberen wel een zo normaal mogelijk bedrijf van te maken. Met handel en testen. Dus, ja. Dus jou werk je wat meer met deze heren? Ik werk wat meer met deze heren, ja. En nou, het zijn echt wel even jongens als ze sliepen. Ja, mooi. En vind je het wat leuk hier? Ja. Beetje wat omscheppen? Ja. Een beetje domscheppen hier naar 18 doen. Of, En een beetje donderjaaien nog. Donderjaaien? Ja. Jim? Ja. Kan ik me net voorstellen. Ja. Wat doe je hem dan? Oh. Oh, wij een beetje hoeren. Dan ben je een beetje in de kantine aan het houden. Ja, hoe gaat het dan? Oh. Oh, wat een boer. Boeren? jongen! Ja, toch? Ja, toch? Dat is toch wel. Ja, ik denk wel een beetje gelijk, ja. Ja. En wie jullie dan de hutstenboer? Steven, hè? Ja. Dat is Steven altijd. Waar ken je net even een demonstratie aan? Kijk je dat? Nou jong. Het wonnen met bij hem. Nee? Nee. Nou, dat is toch wel weer jammer. Ja. Kerst je net op commando? Nou, zeg het eens. Zeg het maar. Nou, eigenlijk net, nee. Oké. Nou, helaas. Ja, we hebben handen vol aan. Maar toch, over het algemeen valt het woord mee. Hè? Ja? Ja. En is hij wat een goede baas? Nee, soms niet. Nee. Ja, man. Oké. Ja, soms is je woord stout. Is hij wat stout? Ja. Is hij streng? Ja, heel streng ja. Ik mag ook wel eens even streng wezen. Want de man ben echte pubers en dan rent het door de hand. Dus, Oké. ja. Dus dan mag je even optreden? Ja, mag ik even optreden, ja. Ja. En ja, en dan is het ook wel altijd wel goed. Oké. Zijn goed hard. Ja? Ja. En slecht moeltje, hè? En slecht moedje, ja. Ja, Wietse, maar Wietse is wat minder, want die zit een skoft in de verkering. En dan mag we hem praten. Ja? Ja. Maar, Wietse, hoe lang is het op de verkering? Dat ik zo'n maand al, joh. Oh, ja. Gefeliciteerd, joh. Ja, hè? Ja. Ja. Dus dat is een beetje de vrouwjesman van het ploegje? Ja. Nou, had ik altijd een reservevriendin. Aha. Maar die ging uitrekken en had er nog weer in. Dus ja, dus dat is altijd wel makkelijk. Ja. Dat is het weer. Ja? Ja. Nou, dat is handig, joh. Ja, hè? En hoe regelt dat zo? Hoe krijgt dat zo voor elkaar? Ja, via MSM op de laptop, hè? Oké. Dus dan wat maar gaat chatten? Ja. En wat types dan alweer? Ja, van alles, hè? Dus dat gaat best. Ja. Dan heeft ze dan een nepfoto bij of wel een echte foto van jezelf? Ja, van dit beiden wat. Van beiden wat. Ja. Nou, die is wel hard, altijd een protte willen. Maar we werken altijd wel hard. Maar er is ook een protte willen houden erbij. Dat, hè? Dat houdt de vleur erin.